De oudskwalle aan de Lange Laan in Zeeuws-de-Veer wordt deze week gesloopt. Op dit plak verschijnt op termijn het Veensterhof. Een nieuwe en dwarseme woonvorm. Dus het is een mix van een aantal appartementen, een aantal grondgebonden woningen. En daarbij zit dus ook een gemeenschappelijke ruimte. Dat zit eigenlijk al in al onze projecten. En de gemeenschappelijke tuin. Dus naast je privétuin heb je ook een gemeenschappelijke tuin. En daar kunnen de bewoners eigenlijk zelf invulling aan geven. En dat laten we ook bewust door die bewoners doen. Dat ze daar zelf een invulling aan geven om samen wat te doen. Het minskip, wat we zeggen. Dat je samen wat gaat doen in de hof. Dat is eigenlijk de gedachte. En dat je ook een beetje naar elkaar omkijkt. De komende tijd zal de verkeer van de woning een plak vinden. En wordt de trein onder Lange Laan bouwklaar maken. De sloop zal ongeveer een week of 4 uur maar al door ongeveer. Dan is alles voort. Is in principe bouw riep voor u. Ja, en dan ben je in voorbereiding van het project. Nou, de start zal ongeveer wezen krijg voor de vakantie, voor de bouwvakantie, dat wij hier staan te kennen. Ja. Nou ja, ik vind het persoonlijk natuurlijk heel mooi. Ik ga hier ooit op squallen zitten vroeger. Maar het zit al jaren leeg en ik denk dat het voor de omgeving en voor het dorp Zeeuws-de-Veer natuurlijk ook mooi is dat je zo mooi naar je projectdeel zetten wordt. Wellicht ga je de plaats in Station, maar het wordt echt een prachtig gebouw. Is dit nou, het nieuwe wonen zeg maar, voor mensen van 55, 60 plus? Ja, nou ja, dat zou je het kunnen noemen. Maar ik denk dat het een variant is. Hè? Dus ik heb net ook gezegd, het is niet voor iedereen. Er zijn ook heel veel andere varianten hoe het kan. Maar ja, doordat dus die bejaardentehuizen niet meer zijn, alleen nog het verpleeghuis hebt, ja, is er geen tussenvorm meer. En dus dit denk ik een hele mooie invulling daarvoor.